Clark Abraham, de gedeputeerde Clark Abraham, heeft toen antwoord gegeven. En eigenlijk zegt hij precies hetzelfde wat ook de inspectie zegt. En ook die zegt van ja, wat er nu gebeurt, dat kan niet. Voor de rest kan meneer Clark Abraham niet er echt heel duidelijk het antwoord op geven. Want hij heeft er als gedeputeerde van het lokale bestuur er niks mee te maken. Omdat namelijk het ziekenhuis, de gezondheidszorg, onder rijksverantwoordelijkheid vallen. Dus Den Haag moet er wat van zeggen, niet Kralendijk. Wat verwacht je nu van van Fundación Maria Dal? Ik verwacht van Maria Dal dat ze vooral duidelijkheid gaan geven van wat er nou verder gaat gebeuren. Er zijn al verhalen dat er vrijdag opeens toch een vlucht van de Medicare in opdracht van Maria Dal naar Curaçao is gevlogen. Dat lijkt me verstandig, want Medicare mag dat wel doen. Maar wat zijn er de vervolgstappen? Er is aangekondigd door Fundación Maria Dal dat ze een eigen luchtvaartmaatschappij willen op gaan zetten. En er blijkt dus al een bedrijf te zijn. En er zijn ook al hele sterke geruchten dat er vanuit Nederland daar geld voor gegeven is. Nou, daar ben ik heel nieuwsgierig naar wat ze daarmee willen. Want dat is publiek geld. Dat is geld wat wij als de burgers van Bonaire hebben betaald. En luchtvaartmaatschappijen in het Caribisch gebied hebben nog wel eens een keer de neiging om failliet te gaan. Dus is het zo verstandig om als gezondheidsorganisatie een luchtvaartbedrijf te gaan beginnen? Die vraag heb ik heel erg. Daar zou ik heel graag antwoord op willen hebben.